Laat je horen. Dat is de laatste keer. Ik ga nog niet stoppen met zingen in mijn hoofd. Ik ga nog altijd lekker door. Ik ga morgen door. Ik ga nog gestort. De radio stort mij op de radio. Weet niet wat de audio, weet niet wat de radio. Zitten op de radio, weet niet wat de radio is. Ik ben stop, ik heb het door. Ik ben gestoord, ik stop niet meer rappen. Iedereen heeft me verstaan. Geef me door. Ik stop niet meer te rappen. Je gaat maar je klant, je weet niet wat klant. Klant is een klant, je brengt mij de klant. Naar mijn land, wat is er in dat land? Stukje Belg, stukje stront. Want ik heb het stront, gasboete krijgen. Geen voor mijn joden, zijn we de gas. Ik heb mijn gaskamer, gas gaan de joden. Gaan we naar verdoven, gaskamer in die we zijn toch de joden. Joden geven ons gasboete, dat is wat de zoon. Als geen joden zijn, dan is er geen God. De jood is een god. De God is een Joods God, Jezus is God. Jezus is de Jezus is Jood. Want ik ben de oud, want ik ben een kip. Ik heb wel ik, want ik ben ik. Want ik ben ik, want ik ben ik. Ik weet niet wat ik sla, wat ik raam. Kom me nog naar buiten, weet niet wat ik ben, gilse weer. Niemand gaat me sluiten, weet niet naar buiten, jongens gaan naar buiten. Vrouwen blijven thuis, of anders worden die verkracht. Marokkanen hebben gelijk, hoofddoeken moeten blijven thuis zitten. Vrouwen moeten thuis zitten, want ik ben mijn bitch, ik ben mijn hoer. Moeten kaarten aframen, of laven, of slaan, of ramen, of slaan, of dam, of slaan. Want ik moet je slaan, want je bent een Marokkaanse vrouw. Moet thuis blijven, woela, woela, woela. Anders word je verkracht op straat. Meisje, geloof mij, woela, woela. Waarom zeg ik woela, woela? Kaas, mevrouw. Want je bent mijn hoer, je bent mijn bitch. Want je bitch, je moet kaasen. Hele liefie vol, je bent mijn bitch, je bent mijn hoer, je bent mijn bitch, je bent mijn broer. Zo kan mijn echte vrouw ook een bitch zijn en een hoer zijn. Een hoer tegen mij. Doe me dat. Ik ben niet blij, maar je bent niet meer blij. Ik ben wel blij dat het tegen mij was. Maar je bent niet daar, want je bent een leven laf. Een vrouw met lef, heel heavy lef. Lef. Ze heeft lef. Ja, ze heeft lef, die vrouw. Ze houdt van mij, jou. Als de meiden op straat worden die allemaal verkracht. Ze moeten thuis blijven van zijn eigen man. Begrijp je nu? We laten nu. Luister nu. Onze beat. Je hoort van. Je hoort van ons. Je hoort van ons. We kennen geen slums. Die van ons moet weg. Yeah. Die van ons moet weg. Ik ben nooit vreemd gaan. Doe daar geen tenneke met wit aan. Dan zoek het zelf. Zoek in een 11. Mijn wit kleed is grap voor de mannen te versieren. Precies een trouwfeestkleed. Ik ben de leeuw. Ik ben de leeuw.